nós estamos aqui bom dia, we jabiara de chete de julho 2026, o prazer que você continuar conosco, qualquer parte do mundo que você via Cariplex 2.0 of RTV chete, nós ainda na Holanda, feliz weekend para você. Dank voor de reactie que nós recebi aqui na Kosovo também, no 93.3 TCFM, uma entrevista sumamente interessante, onde o Virgil bem claro de uma visão, depois o crucebrug de bij médico, tocante obesidade de muitos hormônios. Yes, conscientização. Conscientizar e parte aqui, vamos dizer, mesmo quase 2-3 pedagogos, me dá base, vamos dizer, mirar me de aí carreira que me está movendo back, e também e nosso secretário de Estado, senhor Van Berg, junto conosco aqui lá, Van der Burg, junto conosco, normaal via digital. Nou ja, normaliter, ja. Elke maand. Elke maand hebben we ja, dus jullie kennen elkaar goed. Dus. Goedemorgen, Okay. morgen, bom dia. Bom dia. Welkom op Curaçao, ja. Hoe is ie? Je ziet er fris uit. Je ziet er, Goed geslapen? ja, ik zie Ja. het. Lekker. Dat doet Curaçao. Curaçao doet het met je hoor. Ja hoor. Oké. Je hebt ook een background met de kinderen, met overgewicht. Ja, het was echt fantastisch dat ik Ja. hier de uitzending kon zien. Want het begon natuurlijk met het vakantieprogramma, hè? Vakantieplan. Nou, dat ken ik. Ik heb 40 jaar in de Bijlmer gewoond, daar ben ik groot geworden. En dan hadden we altijd de Vliegende Brigade. Die dus inderdaad al met allemaal sport- en spelactiviteit elke zomer kwam. En dan tussen de flats in op de grasveldjes sport beoefende. Nou, daarna gaan jullie het hebben over kinderobesitas. Wat echt een groot probleem is. Hier, en niet alleen op Curaçao, maar ook op de andere eilanden, maar ook in Nederland. En toevallig was ik voordat ik staatssecretaris werd, en daarvoor zat ik in de Eerste Kamer, daarvoor was ik voorzitter van de, wat in Nederland heet de Landelijke Tafel Overgewicht. En die richtte zich specifiek op het voorkomen van obesitas bij kinderen. En ik vond het heel goed ook om te horen hoe die verbinding werd gemaakt tussen bewegen en gezonder eten. Dus ik heb ook meteen even met jullie gasten net even afspraken gemaakt om te kijken of ik ook Dus, mijn netwerk en haar nice. netwerk aan elkaar kan koppelen. Dus, Dat is, en het past ook mooi bij elkaar, hè? Precies. Vakantieplan, bewegen. En nu met beter eten en Ja. beter leven. Daarom is ons programma heel belangrijk. Curaçao Multimedia ook. Staatssecretaris, wat is eigenlijk je rol? Zodat mensen dat kunnen begrijpen. Ja, staatssecretaris is feitelijk een soort onderminister. Dus we zijn met 18 ministers en 10 staatssecretarissen. En dan heb je gewoon een onderdeel waar jij verantwoordelijk voor bent. En ik ben dan staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Nou, Koninkrijksrelaties kent eigenlijk 2 onderdelen. Alle contacten met Curaçao, Aruba en Sint Maarten. De andere 3 landen in ons koninkrijk. En tegelijkertijd ben ik ook verantwoordelijk als zeg maar rijksoverheid voor de 3 bijzondere gemeenten. Bonaire, Stesia en Saba. En Binnenlandse Zaken, daar hou ik me bezig met hoe de overheid in Nederland is georganiseerd. Moet ik een aantal wetten veranderen. Dat soort dingen. Ja. En wat is voor u het belangrijkste doel van uw bezoek hier op Curaçao? Nou, ik probeer elke, zeg 2 maanden, of hier, en hier is dan Curaçao, Aruba en Bonaire, of bovenwinds bij Stesia, Saba en Sint Maarten te zijn. Enerzijds om contacten te hebben, dus ik heb gisteravond gesproken met uw premier. Ik was van de week ook op Aruba, daar met de premier daar gesproken. Maar ook met de gezaghebber op Bonaire. Dus gewoon contacten met de premiers, de ministers, de gezaghebber. Werkbezoeken af te leggen om ook te zien hoe gaan bepaalde zaken. Nou, wat daarin voor mij bijvoorbeeld belangrijk is de ontwikkeling van de economieën. Het gaat heel goed hè, met Curaçao. Toerisme bloeit en groeit. Tegelijk, en dat geldt ook voor Aruba en ook voor Bonaire. Tegelijkertijd is het risico van dat de economie ook heel erg draait op toerisme. Dat als er iets gebeurt, denk even van 3 januari... en opeens komen er geen vliegtuigen meer. En nu was het maar heel kort. Maar het kan ook lang zijn. Stel dat er weer onrust is ergens, en dan neem ik het even heel ruim, hier in de regio, maar daar valt ook Cuba onder, ver weg. Ja. Maar voor Amerikanen, die denken daar anders over. Nou, dan kan het toerisme daaronder lijden. Dan heb je meteen gevolgen voor de economie. Dus bijvoorbeeld ook bezoeken afleggen richting bedrijven, start-ups stimuleren. Ik had eergisteren, een mooi overleg met studenten van Sint Maarten, Curaçao en Aruba.
die dan bezig zijn met start-ups te ontwikkelen. Nou, kijken hoe we dat stimuleren. Oké, als u heeft het net over studenten. En wat betreft studenten vanuit Curaçao die in Nederland wonen en die studeren, die hebben vaak problemen met huisvesting. Wat kunt u voor wat betreft relatie en met Nederland en Curaçao voor hun betekenen en eigenlijk? Want we krijgen telkens dit als een soort van hele grote uitdaging voor ze. Huisvesting is in Nederland echt een enorm groot probleem. Ja. Er zijn veel te weinig woningen in zijn algemeenheid. Er moeten bijna 100.000 woningen per jaar bijgebouwd worden in Nederland. En speciaal voor studenten is het heel erg lastig. Ja. Omdat die studenten in Nederland ook geconcentreerd zijn in een aantal gemeentes. En dan zie je, zeker in deze tijd, hè, want we zitten nu precies in de tijd dat iedereen vakantie heeft of gaat beginnen. Dus nu storten allemaal studenten vanuit niet alleen heel Nederland, maar ook vanuit Curaçao, Sint Maarten, Aruba en ook uiteraard vanuit Bonaire, Stesen en Saba, storten zich op de woningmarkt in Nederland en dan in studentensteden als Amsterdam, Leiden, Rotterdam, Delft. Dus we moeten daar heel veel tijdelijke huisvesting neerzetten. Ja. En ook niet van die hele grote huisvesting, want dan is het weer niet te betalen. Want dat is natuurlijk een ander probleem. Het is niet alleen het vinden van woningen, maar ook de betaalbaarheid van woningen is daarin een probleem. Dus we proberen ook gewoon zoveel mogelijk studentenhuisvesting bij te bouwen. Nou, wat voor ons wel belangrijk is in relatie tot Curaçao, is heel goed dat heel veel mensen van het eiland hier gaan studeren in Nederland. Tegelijkertijd moeten we er wel voor oppassen dat iedereen dan vervolgens ook zegt, want daar heb ik het ook over met de premier hier en met de ministers, dat iedereen zegt, ik blijf nu ook in Nederland, Ja, precies, of ik blijf in Amerika, ja, want ja. dat zijn toch een beetje de twee plekken, Amerika en Nederland. Want dan heb je een brain drain. Ja. Jullie kunnen ook gewoon hier heel goed dokters, ingenieurs, notarissen, juristen gebruiken. Dus we zijn ook daar wel aan het kijken, als regeringen van Nederland en Curaçao, hoe zorgen we ervoor dat al die hoogopgeleide mensen van hier niet allemaal in Nederland blijven, maar voor een deel ook weer hier worden ingezet. Ja, en de eerlijkheid goed te zeggen, het bedrijfsleven in Nederland zit te springen om goede mensen. Klopt. Dus die kan ze ook gebruiken. Maar ja, je hebt ze ook hier nodig. Ja, maar de enige probleem hier is het financiële gebied. Goed betalen van, je gaat al die jaren naar die scholen, dat doe je best. De salaris die je misschien hier krijgt, is het niet wat je daar krijgt. Sommigen willen gewoon ervaring opdoen daar zo in Nederland. Ja, maar dat kan natuurlijk ook prima. Hè? Als mensen gewoon zeggen van ik studeer in Nederland, maar dan ik doe daar 5 jaar of 10 jaar ervaring op. En dan krijg je ervaring. En even voor de helderheid, als mensen wel in Nederland willen blijven wonen, dan kan dat. Prima. We zijn allemaal Nederlander. Ja. Alleen, kijk, je wil ook gewoon dat het hier ook gewoon goed gaat. Nou ja, jullie kunnen ook natuurlijk. het goed gebruiken. Een van de agendapunten ook was Venezuela, de humanitaire hulp hierbij. Hoe ging dat gesprek? Nou kijk, ik had toevallig meteen die nacht, sorry, ik zeg nacht, het was bij jullie even over 6 s'avonds. Het was in Nederland 's nachts, maar ik werk vaak 's nachts een paar uurtjes, want dan is het lekker rustig. Kan ik even goed werken. Dus ik had ineens 's nachts contact met, voor mij 's nachts, voor jullie contact met jullie premier, de premier van Aruba en ook met de gezaghebber op Bonaire. En gelukkig trof het niet ons, hè? Ja, natuurlijk. Wij hebben hier gelukkig geen last van gehad. Er was natuurlijk even ook een tsunami-waarschuwing op diverse plekken. Maar dat ging gelukkig goed. Maar je zag wel dat gelukkig al snel ook de hulpverlening op gang kwam. Maar ook de zorg voor de mensen hier. Want er zijn natuurlijk heel veel mensen, met name op Curaçao, Aruba en Bonaire, een beetje ook bovenwins, die veel contact hebben met en familieleden hebben in Venezuela. Nou, er zijn allerlei hulpacties op gang gekomen. Ik heb zelf ook deze week met hulpverleners gesproken van zowel het Rode Kruis als van de mariniers, als ook van de marine, die er meteen naartoe zijn gaan. We hebben natuurlijk ook ons schip diverse keren die kant op laten gaan met allemaal hulpmiddelen. Ik sprak gisteren met de Amerikaanse consul hier op Curaçao. Nou, die liet me ook de cijfers zien. Ja, die zijn wel verschrikkelijk. Hè? 4000 doden op dit moment, 17.000 gewonden en nog steeds 39.000 vermisten. Waarvan je ook weet dat een deel zal gelukkig niet vermist meer zijn in de toekomst, maar een groot deel waarschijnlijk ook overleden. En dan zie je ook, en dat had ik het gisteren ook over met de premier, zo rond 3 januari
Wat gaat er gebeuren? Gaat Venezuela misschien ook iets doen richting Curaçao? Zeker toen ook de oppositieleidster via Curaçao naar Amerika ging om naar Noorwegen te gaan. En dan een half jaar later zijn we weer buren en zijn we elkaar aan het helpen. Zijn er opeens geen conflicten meer en zijn we gewoon mensen die elkaar proberen te helpen. Dat is gewoon heel mooi. Okay. En als we het hebben dan, want dan blijven we even met klimaatveranderingen en klimaatuitdagingen. En deze veranderingen die raken de Caribische eilanden ook. En dan, welke rol ziet u voor Nederland in het ondersteunen van Curaçao? Voor wat dit betreft. Nou ja, kijk, we moeten sowieso kijken, hoe is een algemeenheid, hè? Moeten we gewoon met alle landen in de wereld daar goede afspraken over maken. En we merken, ik zou bijna zeggen, 3 gevolgen die ook direct hier. 1, stijging van de zeespiegel. Is natuurlijk meteen een hele directe. Maar de wetenschappers zeggen ook het El Niño die nu weer begonnen is. Klopt. Een van de heftigste gaat worden in tijden. Dus dat is een tweede punt waar echt goed gekeken moet worden. Wat betekent dat? Komt er meer storm? Gelukkig, zeg ik eventjes, blijft Curaçao normaal gesproken buiten de hurricane region. Hè? Daar hebben ze natuurlijk met name op Saba, Stacia en Sint Maarten heel veel last van. Nou, laten we hopen dat ze ook daar niet getroffen worden. Ja. Maar je gaat hier er wel meer van merken. De hitte neemt toe. Wat doet dat met toerisme? Ook even economisch gezien. Wat doet dat met toerisme? Ja. Kijk, in Nederland is het nu zomer, maar toch komen de meeste toeristen liever nu niet in de zomertijd hier naartoe, omdat het te warm is voor veel mensen. Dus wat voor effect gaat dat ook weer hebben op jullie economie? Voedselzekerheid. Op het moment dat het te warm wordt en daarmee ook te droog, heeft ook effect op de voedselproductie, terwijl we juist aan het kijken zijn, wat kunnen we daarop doen? Dus wij hebben bijvoorbeeld als Nederland ook gezegd, wij komen nu met een food fund, waarmee we zowel op Bonaire, Stacia en Saba, maar ook Sint Maarten, Curaçao en Aruba, hebben gezegd, daar gaan we ondernemers helpen om voedsel hier te produceren. Dat scheelt namelijk in de cost of living. Dat scheelt in het kader van overgewicht, waar we het net, waar jullie het net over hadden. Maar het helpt ook in het kader van ervoor zorgen dat je more independent kunt opereren. Wij ondersteunen daarin ook de overheid van Curaçao met middelen vanuit Nederland om te kijken hoe kunnen we die voedselproductie op gang brengen. Dus allerlei manieren waarin we kijken hoe kunnen we elkaar daarin helpen. Mooi. Nou, en uiteraard, hele belangrijke, Wageningen, de universiteit op het gebied van landbouw, die is voortdurend ook aan het kijken, wat moeten we doen om voedsel te kunnen produceren. Dus niet alleen op Curaçao of Aruba of Bonaire, maar ook in de rest van de wereld. Terwijl de droogte enorm toe aan het nemen is. De televidente Radio Yente, quando se nós nesse momento aqui nós tivemos uma conversação com o secretário de Estado, senhor Erik van den Burg, tá e brug entre nós e Holanda, decisão é nota toma, pero é por intercambiar, intermediar, influenciar certo decisões que we dat tomar na ons bienestar. Ik krijg hier een vraag van onze kijkers. De MKB financiële subsidie iets voor Curaçao Entrepreneurs ook? Zeker. En hoe, in welke manier? Wat gaaf dat deze vraag nu komt, want ik heb juist gisteren, heb ik, dat was dan op Aruba, maar daar heb ik ook samen met Credits, een organisatie die ondernemers ondersteunt, ook weer aan een ondernemer die ook weer bezig was met storage, hebben wij een subsidie gegeven. En waarom is die storage zo belangrijk? Als je hier meer cooling storage hebt, dan kun je bijvoorbeeld ook gewoon inkopen op het moment dat de prijzen laag zijn, opslaan. En dan kun je het uitsmeren over de verkoop. Terwijl wat je nu vaak ziet, als het schip binnenkomt met de nieuwe spullen en je hebt vers voedsel, dan is wordt het ook meteen gedistribueerd. Dan moet je op de hoogtepunten kopen. Dus die ondernemer hebben we gesteund. Ik heb vorige keer op Bonaire heel veel ondernemers gesproken die geholpen werden door Credits. Juist ook om ervoor te zorgen dat we kleine ondernemers helpen. Wat is nou het interessante aan deze regeling? Ja. Heel gaaf dat iemand ernaar vraagt. Wij stellen ons als Nederland dan garant. Dus een ondernemer wil geld lenen van een bank. Maar dan zeggen heel veel banken, ja, wacht even, gaat het wel goed komen? Start-up, we weten niet of het slaagt. Dan zeggen wij, bank, leen maar geld aan die ondernemer. Als het misgaat, staan wij als Nederland garant dat de bank zijn geld terugkrijgt. En dat heeft 2 voordelen. Daarmee lenen banken makkelijker geld
aan ondernemers. En ook tegen een lagere rente. Wat voor die ondernemer weer gunstig Oké, is. ja. Het natuurlijk. helpt binnen het businessplan. Ja. En het helpt ons weer, want hoe meer ondernemingen we hebben, hoe minder we afhankelijk worden van één specifieke branche. In dit geval Alleen toerisme. Nee, En ja. hoe je er ook voor kunt zorgen dat er steeds meer hier op het eiland wordt geproduceerd, op het eiland wordt gedaan en je minder afhankelijk bent van input. En van import. Import, ja. Import. En dat helpt ook weer in het kader van cost of living. Dat is een gave vraag van Nee, deze kijker. natuurlijk. Vind je nog leuk, het werk? Ja, ik vind het fantastisch. Ik vind het heel fijn om te mogen besturen, dus staatssecretaris te zijn en op die manier te mogen besturen. En ik vind dat ik een fantastische portefeuille heb. Aan de ene kant kijken hoe ik in Nederland met allerlei dingen aan de gang mag gaan om de Nederlandse overheid beter, efficiënter, doelmatiger te laten functioneren. En aan de andere kant dus inderdaad de koninkrijksrelaties. Ik was voordat ik staatssecretaris werd ook lid van de Klopt. commissie Koninkrijksrelaties in de Tweede Kamer. Ja. En vroeger toen ik in de Eerste Kamer zat ook. Nou, ja, en wat er letterlijk gebeurt, ik kom elke dag zowel hier als op de andere eilanden ook mensen tegen die ik ken. En dat is natuurlijk weer het voordeel van als je lang in de Bijlmer hebt gewoond. Ja. Je kent genoeg mensen. De cultuur ook. Ja, Zeker. de cultuur is heel Kijk, verschillend in de ik België. zei toen we hier naartoe reden, toen kwamen we ook langs Otrabanda. Ja, in de Bijlmer, waar wij dan alle twee gewoond hebben, Ja. had je ook het jongerencentrum Otrabanda. Ja. We hadden daar gewoon een honkbal. Hebben daar de honkbalvereniging, heb ik toen in mijn rol van wethouder sport in de Bijlmer, opgericht met mensen van Curaçao en Sint Maarten. Om ervoor te zorgen dat er ook gehonkbald kon worden. Ja, dat is gaaf. Dus ik kom veel mensen tegen. Een centro di barrio, Oterbaan, Ding Belben, naar Kraaienest, een saludo van mij in Precies. Amsterdam. Nou, je woonde vlak bij Kraaienest. Nou, ik woonde in Kraaienest, Ja. 20 jaar lang in de Kleiburg. Fantastische jaren, heel veel meegemaakt, heel veel vrienden, nog steeds. Mijn moeder die woont nog steeds in de Belmen in de Ganshoef, dus mijn hart ligt ook daar. Sumamente agradecido naturalmente. Ik ken de Bijlmer ook, ja. Jij kent de Belmen ook, hè? Ja, maar wat is een andere buurt? Ja, Zei zij je? is de dure buurt van Ja, Nee, zij- nou ja. Kijk, voor de kijkers, zijn familie in de dure buurt van de Bijlmer. Nee, ik heb bijna overal daar gewoond. Zowel in Huigenbos, dat is de hoogbouwflats, Nee. als de Vensterpolder. Oh ja. Kijk, want hij doet nou net alsof hij een Bijlmerjong is. Dat is hij ook, hè, 20 jaar. Maar hij ging wel buiten de Bijlmer naar de middelbare school, vertelde Ja, hij geen net de aan. Oost. Ik heb bij de Augustinus College gezeten. Dat is wel echt de Bijlmerschool, Ja, hè? ik Dat heb weet heel je veel als geen vrienden in ander. Augustinus. Dat is Vensterpolder. Precies. Ja, maar ik ging naar school in de Oost. Bijlmer is lekker multicultureel. Weet je. Zeker. Dat is, ja, precies, Ik woon nu ja. niet meer in de Bijlmer, maar ik zeg altijd... Mijn huis staat in het centrum. Mijn thuis is de Bijlmer. BIM 6, zoals wij zeggen. Wat is voor u de grootste uitdaging in de relatie tussen Curaçao en Nederland op dit moment? Nou, een belangrijke, zowel voor Curaçao als ook voor ons, is wat met het hele gebied van de raffinaderij. Ja, Dat ja. is voor de regering een belangrijke van Curaçao. Die is ook voor ons buitengewoon belangrijk. Hoe kunnen we de economie verbreden, verdiepen? Hoe kunnen we als 4 landen in het Koninkrijk... Ik zeg altijd, we zijn met 4 zussen, gelijkwaardig in het Koninkrijk. Hoe kunnen we de banden daarin versterken? ja. En hoe kunnen we ook met de 4 landen elkaar versterken en daarmee het Koninkrijk versterken? Dat zijn mijn prioriteiten. Mooi. Oké. Ja. Hou je ook van het culturele eten van Curaçao? Jambo? Ik ben, Criollo eten. hey, ja. ik ben dol op van alles en nog wat. Ik heb 1 probleem. Oké. Mijn probleem is, ik kan niet tegen heet eten. Dus ik moet wel altijd het eten kiezen wat niet te spicy is. Oh. Oké. Als het te spicy is, dan kan ik er niet... We hebben geen spicy eten, echt. Nee, hier. valt mee. Jawel hoor. Nee, maar ik kom hier goed aan me trekken. We gaan met Karin vrij praten om naar Kijk, een lunch bij Zus en Plaza. dat is heel simpel, hè? Als je 40 jaar in de Bijlmer hebt gewoond, dan Ja. eet je eigenlijk alleen maar kip. Kan je wel tegen de eten, hoor. Ik bedoel, Als jij de Bijlmer hebt gehoord, dan kan je echt tegen de eten. Van de Surinaamse, van de Hindoes. De Afrikaanse, Afrikaanse Ghanese, Ghanese. ja. Maar ja, als je niet nou, tegen maar de vooral praat- kip. No, dus in que televidente, o intercambio con nosotros bando con el secretario de Estado, con su visita aquí na Corsou, diferente colaboración que tiene entre países de Reino, me indica una persona con dus Ja. zit de kamer zo. Ik heb gehoord dat u werd opgevoed door een alleenstaande moeder, is dat zo? Ja, klopt. Mijn ouders zijn gescheiden toen Oké. ik 7 was.
Wow. En ja, kijk, dus, ik woonde met mijn broertje en mijn moeder met z'n drietjes. En? Ja. En? Ik heb een goed leven gehad. Goed leven gehad. En Dus- ik denk, kijk, ook dat is natuurlijk wat je... en we hebben ook veel Hallo, hier hij op is Curaçao, staatssecretaris hè? geworden. Dat is Ja. wat je nou, maar Nee, dat, maar dat is ook wel belangrijk. Hè? Ja. Er is een mooi project in Amsterdam Zuidoost. Dat is dan Ja. in Rijgersbos. Oké. Dat wordt altijd georganiseerd door Marjorie de Cunha, die overigens van Curaçao komt. Ja. En zij organiseert altijd op de scholen daar een programma waarin ze aan de jongeren laat zien door militairen uit te nodigen, politieagenten uit te nodigen, artsen uit te nodigen. Ik word ook vaak uitgenodigd. Ja. En dat zijn allemaal mensen die in de Bijlmer groot zijn geworden. En te laten zien, hé, kijk, Dat kan. zij zaten vroeger bij jou op school. Nu zijn ze arts, nu zijn ze dokter. Arts en dokter, oké. Ja. Jullie begrijpen me. Nu werken ze in het onderwijs. Nu werken ze bij een mooi kantoor. Nu staan ze huizen te bouwen. Staatssecretaris, presentator. Precies. Nee, maar het is wel belangrijk. Hè? Rolmodellen Ja, zijn, ik ben ook door zijn een buitengewoon- alleenstaande moeder opgevoed. Dus ja, kijk. Rolmodellen zijn gewoon buitengewoon belangrijk. Mooi. En als je dan ook nog de programma's hebt die jullie laten zien met vakantieplan en met zo'n aanpak gezond gewicht. Weet je, het is de samenleving die met elkaar gewoon de kinderen van nu moet opvoeden. Mooi. Als u over een paar jaren terugkeert naar Curaçao. Wat, Nou ja, ik ben hier in oktober weer hoor. Oké, in oktober Ja. weer. Ja, Oké, en paar wat jaar. hoopt u dus dan dat er concreet verbeterd wordt? Nou, ik zie dat het aan alle kanten goed gaat. Tegelijkertijd, Ja. als we hier over het eiland gaan lopen of rijden, dan zien we ook nog veel armoede. Ja, Dan precies. zien we ook nog dat heel veel mensen Niet rondkomen. het niet zo goed Nee, hebben precies. als dat wij drieën het hebben. Dus als ik spreek over de economie versterken, verbreden, dan gaat het niet over statistieken, dan gaat het niet over geld, dan gaat het over mensen. Hoe zorgen we ervoor dat we met elkaar ervoor zorgen dat de bestaanszekerheid van mensen gewoon het kunnen betalen van de rekening, niet bezig zijn met heb ik aan het einde van de maand nog geld, via heb ik aan het eind van het kwartaal nog geld, weten dat je aan het eind van het jaar nog voldoende geld hebt. Zorg dat je niet meer bezig bent met de problemen van nu. En op die manier gewoon beter in het leven kan staan. Ja. Ik denk dat dat gewoon een belangrijke doelstelling voor alle politici zou moeten zijn. Mooi. We zijn er voor iedereen, maar zeker voor de kwetsbaren Ja. in de wijken die het zwaar hebben. Nou, bedankt. Ja, persoonlijke vraag. Wat vindt u het mooiste van Curaçao? Wat vind ik het mooiste van Curaçao? Dat is de moeilijkste vraag. Er zijn Hier een vanochtend. heleboel mooie dingen hoor. Kleuren, geuren. Oké. Ja, ik ben ook een Hollander. Dus temperatuur is ook wel prettig. Ja. Daar ga ik ook niet moeilijk over doen. Maar kleuren en geuren, dat is waar ik Mooi. in Mooi. eerste instantie aan denk. Dankjewel. Dankjewel. Ja. We zien elkaar in oktober weer hier in dezelfde. Komt u weer terug, even bij Ja. ons Is lekker goed. bijkletsen. Ja, Deal bij precies. deze. Is Ja, goed? goed Klaar? zo. Bueno, Nice. pues, televidente, Jermon. Ja, Interessante. hope interessante siguro nós conversando também com o staatssecretário aqui, de entrevista ameno, assim na abo também por ser conhecido né, ando botar mira trobe hopi, entrevista hopi dinâmico e maneira também que te apresentação mensilanti. Lá nos vai para corte comercial, nós continuar disco mas aqui tem moro bom dia. Dankjewel.